Ja, die had nooit anders praten als Leeuwarden. Ook als hij in het buitenland was, in Duitsland of in Frankrijk, hij praatte gewoon Leeuwarden. Ze kunnen me allemaal verstaan. Geweldig. Wees het wel en welkom bij aflevering 3 van het Dialectenriegen. En Joet hebben we het over het Leeuwarders. Als aflevering 1 en 12 net jongen, gaat die vooral nog even zien. En net verder, deze riegen is mij te staan komen door Sinten van de provincie Friesland. Je hier leven al? Ja, zolang het ik mij kan herinneren en ik kan praten, lul ik Leeuwarders. Maar ben je al een Leeuwarder? Ja, ik ben Leeuwarder, ja. Praat je ook Leeuwarders? Ik praat Leeuwarder, ja. En ik versta Fries en dan houdt het toen maar op, hè. Niet Leeuwarders, maar Leeuwarders. Ja, dat is toch een hartstikke mooi taaltje. Hè? Dus ja. Daar ben ik wel groot fan van. Over het algemeen spreken we wel ABN, maar in een stad met mensen, Leeuwarders onder elkaar, dan schakel ik wel over op het Leeuwarders. Spreek je ook goed dan? Nou, het kan altijd beter, maar ik spreek het wel een beetje, meestal. Hoewel Pieter Wilkens meer bekend is voor zijn Frieske oeuvre, is de Leeuwarder Blues een van zijn grootste hits. En dat is net een grap of een gimmick, het Leeuwarders zit hem in het bloed. Ja, dan moet ik nou Leeuwarders praten. Ja. Nou, dan moet ik even schakelen. Als kind dus, gingen we heel makkelijk over van het Fries naar het Leeuwarders. Ja. Tegen papa altijd Leeuwarders en tegen mem, moeke, altijd een Fries. Ik had een mem en een papa. Als je in Leeuwarden wonen en je bent geboren, dan praat je Leeuwarden. Ja. Vind ik een mooie taal? Ja. Is het wezenlijk oors dan, nou ja, Nederlands of Fries? Ja, het is anders, heel anders. Het is een mix van verschillende talen, door verschillende culturen, door de handel. Mensen kwamen bij elkaar, gingen bij elkaar wonen in een stad. En dan ontstaat er een nieuwe taal. Er zit Nederlands in, er zit Duits in, er zit Hebreeuws in. Ik heb ook een heel soort Joden in Leeuwarden gewoond altijd. Er zit Frans in. Het is een mix, maar de grammatica is, van het volksdeel Leeuwarders is toch wel Fries, vind ik. Meer Fries als Nederlands, vind ik. Vroeger, jullie weten dat natuurlijk beter dan mij, maar de stadstaal is verspreid door koopmannen. Die van dorp naar stad gingen. Daarom liggen de wegen er ook allemaal zo in. Die zandpaden, als je naar Sneek toe gaat, dan heb je 34 bochten. Maar er werden vroeger allemaal paden langs gingen. Daar moesten langs bij die boerderijen en zo, weet je wel. Maar daar ligt het er ook allemaal zo in. En zo ben die talen ook van... In alle steden al een beetje Harlingen, Franeker. Er zit niet zo verschillend, het is een beetje wat anders. Maar het is allemaal... de stadstaal die zit in alle 11 steden. In Leeuwarden is het oek. Huh? Oek. En in Frankrijk is het ok. Je wist het ook al, ja. Nee, ik weet niet alles. Nee, nou ja, maar daar wist je wel een soort van. Ja, ik heb me erin verdiept. Ik wil ook wel in het Leeuwarders schrijven. Ik vind sowieso dat al die verschillende taaltjes en dialecten in Friesland vind ik interessant. En het is een cultureel erfgoed, zou ik maar zeggen. Maar ik wil in het Leeuwarders schrijven, dus dan moet je je er ook in verdiepen. En een beetje consequent wezen. Dus ik probeer mijn Leeuwarders in mijn versjes een beetje consequent te houden. Dus niet het gebruiken zo altijd maar uitkomt. En een beetje mooie taal te gebruiken. Ja, het is een heel tijd geleden dat ik jou zien heb. Ja, nou ben we in ieder geval niet blind. Oh god, is... Praat u nog altijd Leeuwarders of... Ja, zelfs op een Noordkaap kwamen mensen uit buiten de stad tegen en die zeiden, ja, ben je zeker een Leeuwarder? Ik zei, hoezo dat? Kun je dat horen? Nou, ja, dat kunnen we horen. Ik zei, ja, kom maar van buiten uit. Ja, dan kon ik ook horen, want zij praten Fries. Want dan begreep ik steeds minder mensen praten Leeuwarders. Maar kun je nog een beetje Leeuwarders praten met horen mensen? Ik praat gewoon Leeuwarders en verstaan ze het niet, dan doe ik er wel ondertiteling bij. Nou, verschillende dialecten.
En het is een mooie taal. Ja, het is een gewoonte geworden. Dus of het mooi is, ja, je raakt ermee opgegroeid. En je bent wel trots op je roots waar je bent opgegroeid, dat wel. Dus in dat opzicht is het een mooie taal. Geweldig. Ik heb in Leeuwarden een tijdje voetbald. Ik ben in Leeuwarden op school geweest. Ik had een hoop Leeuwarder kameraden. Dus ja, dus het Leeuwarders is heel vertrouwd, heel eigen. En ja, dat heeft te krijgen ook met de sfeer. Ja. Het is, ik mag het graag horen, maar je hoort het heel tijd minder, het echte Leeuwarders. Maar ik mag het graag horen. Had ik een op tribune zitten zien bij Cambuur en die praat nog echt dat mooie Leeuwarders. En denk ik, oh ja, ze zijn er nog. Of ik kom wel eens een teugen in een winkel of zo. Dan denk ik, oh ja, dat is nog een die praat mooi Leeuwarders. Nou, ik moet nou fit. Maar het is wel leuk om jou weer te zien. Ja, zeker. Ja, ik vind het leuk om Leeuwarders dat je Leeuwarders praat, vind ik mooi. Ja, geweldig hier. Maar nou volgens buiten de stad, hè? Ja, klopt. Ja, want ik zie je wel eens fietsen op YouTube. Ja, klopt. Ja, ik weet net in de stad. Nee, het is weer. Sorry. Nou, ik ben wel gelukkig. En ik ga de stad ook niet uit. Zelfs dood nog niet. Oh ja, wel, dan moet je naar een crematorium. Praat je ook wel Leeuwarders? Echt, dat platte Leeuwarders vind ik heel erg. Vind ik lelijk. Oh, wat dan? Nou, dat is stouwen en douwen en wat gaast en wat doers. Nee, daar hou ik niet zo van. Maar het gaat nou wel heel hard. We hebben het nou over talen die verdwijnen. Omdat de mensen ook niet meer weten wat de originele woorden binnen. In het Fries gebruiken ze... Ja, wat de jeugd nou praat, is eigenlijk gewoon vertaald Nederlands. Ja, dan gaat het wel hard achteruit. Het gaat helemaal naar de bliksem. Geweldig. Leuke jongen haast naar aflevering 3, het Leeuwarders van het dialectenriegen. Like deze video, delen was zo leuk voor ons. En volgende week zorgen we bij het Biltkers. Ja, zeker. Een bilkert is een bilkert. Recht voor de raap. Geweldig.